Christoffer Bisschop is een echte 19e eeuwse schilder. In die zin dat hij altijd terugkijkt naar vroeger. Hij begint zijn opleiding nadat hij in Leeuwarden zijn eerste les heeft gehad. Gaat hij naar Delft toe. En wat je dan ziet is dat er een soort stille werken ontstaan. Je ziet meestal vrouwen die in alle rust naast een kastje staan, in gedachten staan. Uit het raam kijken, een brief lezen. Nou, denk aan het beroemde schilderij van Vermeer. Je ziet bij die hinderlopen schilderij dat het net is alsof wij in een stoeltje in de zaal zitten. En we kijken naar een toneelstuk wat opgevoerd wordt. Dat staat als het ware dan stil. Terwijl bij die schilderijen waarin die vrouwen staan, is het alsof je als kijker zelf ook in het vertrek bent. Net de deuren hebt opengedaan en daar ben je deel van het geschilderde. Wat je ook ziet op zijn schilderijen is dat het licht een belangrijke rol speelt. Het raam is cruciaal, want via het raam kun je natuurlijk prachtig licht binnen laten komen. Dat kan ochtendlicht zijn of avondlicht zijn. En er kan ook een luikje voor zitten, waardoor het licht er langs speelt, over het tafelkleed gaat glijden. Vanaf zijn eerste schilderijen is dat licht cruciaal. Christoffer Bisschop exposeerde heel erg veel. Natuurlijk op de tentoonstelling van levende meesters, maar ook bij galeries. Dat was natuurlijk de tijd dat er heel veel Haagse schoolschilders naar buiten gingen. En vanaf 1860 al begonnen met die mooie vergrijsde landschappen. En hij gebruikte veel duidelijker kleuren. En schildert eigenlijk altijd binnenshuis. Die kleuren die vielen zo in het oog dat als een ander naast hem hing, dat niet altijd gunstig afstak. Dus niet iedereen was altijd blij om naast hem te hangen. Christoffer Bisschop schilderde een tijd die voorbij was, met requisieten en hoe hij dacht dat het geweest was. Dat laten we in deze tentoonstelling zien, dat hij ook de plekjes in huis en de voorwerpen, dat je die steeds ziet terugkomen op zijn schilderijen. Je zou hem een romanticus kunnen noemen, al in zijn eigen tijd werd hij heel goed verkocht. Goede prijzen, belangrijke klanten. Hij blijft trouw aan zijn leermeesters, aan het belang van kleur en perspectief en licht. Na de Eerste Wereldoorlog was de wereld dusdanig veranderd dat niemand meer die gereconstrueerde terugblik op het verleden wilde kopen. Dat betekent ook dat je daarmee een aantal van zijn kwaliteiten verloor, die we nu weer naar voren proberen te brengen.